De moord op Marijke Heiltjes in Jesterwoude. De moord op Jan Elzinga in Marum. Maar ik de nasleep van de rellen in Haren. De brand in Winschoten. Alle Friese rechercheurs binnen de Monegong. Nou, als er op dit moment weer een grote zaak erbij komt. We hebben nu ook een vraag gekregen om in Winschoten te ondersteunen bij het onderzoek naar de branden. Ja, dan moeten we toch weer opnieuw kijken of we mensen kunnen verschuiven. Want eigenlijk is het emmertje wel aardig leeg. Het is op. Het is op. Als je kijkt naar de rechercheurs, dan zit eigenlijk iedereen in grote onderzoeken. Toch alle inzet met de politiemensen een pad van het recherchewerk oornemen. Maar de blauw zaken lezen. Die was stritraven, oervallen en wenninginbraken. Er zijn bijvoorbeeld onderzoeken naar woninginbraken, dat soort zaken. Dat we daar een aantal mensen bij weg moeten halen. Dat we dan even iets langer moeten wachten voordat we die zaken kunnen oppakken. Als er echt urgente zaken bij zijn waar verdachten in aangehouden zijn, dan worden die zaken afgewikkeld. Dat moet ook wel, want die mensen zitten bij ons in de cel, dus die zijn aan de beurt. Maar andere onderzoeken moeten we even wat langer op de plank laten liggen. En is dat frustrerend? Dat is wel frustrerend. Kijk, aan de ene kant is het natuurlijk ons werk. Er is altijd meer werk aan bod dan wij aankunnen. Dus het is eigenlijk wel ons dagelijks werk dat je moet kiezen. Maar als je in deze mate zoveel grote zaken hebt, ja, dan doet dat een behoorlijke aanslag op je capaciteit. En dan zie je dat mensen soms van het ene naar het andere onderzoek moeten worden geschoven. Dat ze lange dagen maken, vooral in het begin van die onderzoeken. Ja, dat merkt ook het personeel wel.